heel even uit en dan komen ze dadelijk weer bij u terug. En u bent weer terug en we kijken naar de barrage. De barrage van de L en dan van de C-ponies. We hebben er twee. Esmee Schaftenaar en Diana van den Berg. Die zijn allebei foutloos en die gaan dus starten in de barrage. Dan gaan we door van de C naar de D-ponies. En ik zie de paard voor die omzwaait en dan gaat de bel. En dan gaan we wel degelijk beginnen met die barrage. Esmee Schaftenaar met Shutterfly. Twee 7A, 7B, dus de dubbelsprong 8, 9 en 10. Dat is de barrage voor deze jonge deelnemers in de ponies. In de zilveren pony 2014 en nu in de categorie L. We hebben een leidende tijd, 34-11. Er zit deze combinatie op dit moment op. Gaat ook nog eens een keer binnendoor, dus dan kan het nog sneller worden. 34-11. Alles ligt nog op de plaats. Nou, als ze dit volhoudt, dan kan ze een hele mooie tijd, een hele mooie scherpe tijd neerzetten. Met nog één hindernis te gaan, 27-28. Ja, dat wordt een hele mooie tijd. Oh, wat jammer. En ze gaat na de finish eraf, dus dat telt niet mee. Maar dat is dus 34-71. Een hele snelle tijd. Met Shutterfly. Mooie rit, helaas. Het ging mis die laatste hindernis. Toen viel ze er ook nog af, maar dat telt niet mee. Ze was door de finish. Niks aan de hand. En dan gaan we kijken naar de laatste deelnemer in de categorie C. Diana van den Berg met Rosa.